Het gevoel dat ik daarvan van krijg is echt euforie. Ik weet ook fysiologisch gezien dat we heel veel gelukshormoon namaken terwijl dat we surfen en op die plank staan en ons ding doen. Op de plank kan ik zeggen dat ik mij het zelfzekerst voel. Op het land kan ik me heel gemakkelijk onzeker voelen. Ook gewoon omdat ik me daar puur voel. Daar kan me eigenlijk niets schelen of zo. Trek me van niets iets aan. Terwijl vroeger dacht ik wel na van als ik op golf sta, zijn er mensen aan het kijken naar mij in de line-up. Nu kan ik dat heel gemakkelijk gewoon allemaal loslaten en gewoon er zijn op mijn plank, in de natuur, hier en nu. Ja. Ik ben Joke of Yuka. Yuka is een nickname die gekomen is in Zuid-Afrika. En het is ook nog een keer leuk om te weten dat er aan de Yuka-plant in India bloemetjes groeien aan de plant als de plant bij de zee groeit. Dus dat is net zoals ik, dicht bij het water of dicht bij de zee, dan voel ik mij altijd groeien en bloeien. De naam brengt ook wat ik graag doe in mijn leven. En dat is in het water zijn, surfen, in de natuur zijn en bij mensen zijn en mensen verbinden. Wat ook richting daar gaan niet. Mijn eerste longboard aan dop, met een mooie tekening op de achtergrond. En een andere longboard heb ik gekraakt. Die kan ik niet wegsmijten, want dat is een soort van kerkhof dat ik aan het verzamelen ben. Van surfplanken. Dus ja, en van shoreboards vraag ik me niet, want ik weet het niet. Fish en shoreboardjes, die kan er geen zeven op plakken. Meestal weet ik al een klein beetje wanneer dat hoog en laag water is. Dus dat is ook al vast in mijn planning, staat dat er al in. Mijn ritueel ga ik eigenlijk gewoon naar de zee. En ik ga over de duin gaan wandelen en ik kijk. En dan vertelt de zee me of dat ik een shortboard of een longboard moet nemen. En dan doe ik mijn wetsuit aan. Wat ik wel doe als ik voel dat ik wat minder energie heb, is toch wel eventjes alles uitschudden, alles loslaten. Van frustraties of weet ik veel wat. En dan in het water kruipen. Eigenlijk al mijn 17 jaar was ik ziek. Had ik zware klierkoorts en een klein beetje weggestoken depressie, om heel eerlijk te zijn nu tegen mezelf. En heb mijn ouders gezegd van kijk, we weten dat je echt wel heel zwaar geniet van aan de zee te zijn. We gaan jou gewoon meenemen naar Santander. En daar ben ik eigenlijk langer dan hen gebleven, op een surfcamp beland. En eigenlijk volledig tot mezelf gekomen en surfen. Ja, elke ochtend wou ik gewoon in dat water liggen en ja, heeft eigenlijk mijn systeem wat geheeld. Ja. Met dat ik ook vrouwen samenbreng om samen te gaan surfen, heb ik zo twee mannelijks wel die groep die samenkomt. Ik ga heel graag ook heel alleen gaan surfen, omdat ik toch wel heel prikkelbaar ben op het land. Dus als ik extreem veel prikkels gekregen heb overdag, dan ga ik echt wel een spot gaan zoeken waar er niemand ligt. Maar soms kan er even hard van genieten om met vrienden in het water te liggen en ja, de vreugde van de sport te delen met elkaar. Ja. En de hond gaat ook mee.